En jullie weten, we waren in Suriname, hè? We komen net terug. We hebben daar een fantastische optredens gedaan. Curaçao zijn we geweest. Ik ben zelf nog een weekje op Aruba geweest. Meesterlijk. Maar uiteindelijk, kijk, ik ben Surinamer, maar ik ben dan van hier. En dat hoor je ook je hele leven. Ja, jij bent van hier. Alsof je er ook maar iets aan kan doen dat je ouders hier waren toen je eruit... Weet je, daar heb je toch geen invloed op? Ja, maar jij bent van hier. En als je dan naar Suriname gaat, dan raak je in de war. Want er is dus altijd geleerd, Surinamers zijn gezellig, feestjes, iep, piep, iep. Maar ik vind het eigenlijk wel meevallen met die gezelligheid van de Suriname. Persoonlijk, hè? En ik was er vorig jaar ook en dan ben ik er dit jaar weer geweest. En wat me opvalt, Surinamers hebben twee onderwerpen waar ze over doorzeuren altijd. Dat zijn de enige twee onderwerpen die ze boeien. Kom ik aan, zie ik mijn tante, zeg, hé, tante, hoe is het? Nee, god, je bent dik geworden! Kijk hem, je bent dik geworden! Je bent echt dik geworden. Vorig jaar was ik dik, maar niet zo dik. Nu ben je echt dik. Je bent echt dik. Kijk hem, hij is dik, hè? Hou je bek, ik koop toch mijn eigen boodschappen. Ik ga toch naar mijn eigen Lidl. En wie zegt het? Tante Dik reed er zelf. Als ze opstaat, zit die schommelstoel vastgeplakt zo. Hou even op, joh. Normaal doen, man. Tweede onderwerp waar de Surinamer het liefst over praten. Je hebt die mensen een jaar niet gezien. Er is van alles aan de hand in je leven. Komen ze bij je zitten. Hé, hey, weet je wie dood is? Is er niks gezelligs om over te praten? Is dat zomaar dit, hè? Is dat zomaar dit, hè? Weet je wie dood is? En puur uit beleefdheid zeg je, nee, wie is er dood? Je weet toch die man aan de overkant van de straat? Het iemand achter op het erf, toch? Die is broers, zusters, neefs, ooms, opiemans. Flikker op, joh. Fijne avond, hè? Later.